In de vroege ochtend van 10 mei 1940 vielen de Duitsers Nederland binnen. De Duitsers wilden een snelle overwinning op Nederland en daarom werden verschillende parachutistenlandingen uitgevoerd om strategische wegen en bruggen te veroveren. Op die manier zou het Duitse leger dat uit het oosten kwam gemakkelijker het regeringscentrum van Nederland kunnen bereiken. Om 5 uur 's ochtends landden 12 Duitse watervliegtuigen met zo'n 90 soldaten op de Nieuwe Maas. Zij moesten de 4 Maasbruggen bezetten. Dit was een zeer gewaagde en risicovolle actie, omdat ze deze bezet moesten houden totdat de versterking kwam. Als het oprukkende Duitse leger Rotterdam zou bereiken, konden ze zo doorrijden richting Den Haag. Rond dezelfde tijd landden er zo'n 550 parachutisten op het vliegveld Waalhaven en een kleinere groep van 35 man bij het Feyenoordstadion. Die laatste groep moest na het landen meteen oprukken richting de bruggen. De groep van de Waalhaven zou het vliegveld innemen om vervolgens Rotterdam binnen te trekken. Het Korps Mariniers speelde samen met de landmacht een belangrijke rol in de verdediging van Rotterdam. De mariniers wisten, naast de inzet van de landmacht, al vanaf het eerste uur van de strijd weerstand te bieden tegen de Duitse invallen. In deze aflevering van In de voetstappen van het Korps Mariniers keren we terug naar de locaties waar de strijd zich afspeelde op 10 mei 1940. We staan hier dus aan de Oosterkade. En ik heb hier een hele interessante luchtfoto van waar dus 2 Duitse watervliegtuigen op te zien zijn die in de ochtend van 10 mei hier geland waren. En als je kijkt, wij staan nu net, ik denk dat wij hier staan, net voor dit schip aan de kade. Dus dit Duitse watervliegtuigen, die zouden ongeveer waar nu de gele boei ligt, daar zouden ze liggen. Het blijft bizar. En dan ook te bedenken dat sommige mensen nog nooit een watervliegtuig hadden gezien. En dat de Duitsers die hier aan land kwamen, op een gegeven moment dus met hun rubberen bootjes die ze opbliezen met perslucht, hier naar de kade toe kwamen geroeid en dat ze die Duitsers aan land hielpen, hun wapens aanpakten en dan vervolgens gewoon gingen helpen. Dus het blijft een apart verhaal, maar wel heel interessant. En dat was dus gewoon hier kwamen de Duitsers gewoon aan land. We kunnen geen toen en nu foto maken natuurlijk, omdat dit is een luchtfoto. Maar met Google Maps kan je heel erg goed zien waar dat ongeveer lag nu. Rotterdam was een belangrijke logistieke basis, een stapelplaats voor militaire voorraden. Van de 7000 man die in Rotterdam aanwezig was, bestond het grootste deel uit ondersteunende eenheden. Slechts 1000 man, voornamelijk dienstplichtigen, waren in enige mate als combatant opgeleid. Vele anderen werden ook als combatant ingezet, met name depottroepen van de landmacht. Daarnaast waren er 300 man van de afdeling mariniers in verschillende fases van hun militaire opleiding aan de marinierskazerne op het Oostplein aanwezig. Ook bevond er zich een compagnie mariniers ter grootte van 132 man in het marinedepot aan de Mecklenburglaan. Een van de eerste confrontaties met de Duitsers vond plaats in de Oude Haven. De 21-jarige tweede luitenant der mariniers, Paul Nanninga, was officier van de wacht aan de marinierskazerne aan het Oostplein. Na het slaan van het alarm ging hij direct op verkenning richting de Nieuwe Maas. Hier constateerde hij dat de Duitsers geland waren en zette vervolgens de Oostbrug tussen het Haringvliet en het Boerengat open. Eenmaal terug bij de kazerne trok hij met een sectie goed geoefende mariniers van 24 man via de Nieuwe Haven naar de Oude Haven. Nou, de sectie van luitenant Nanninga reageert als een van de eerste op de Duitse aanval. En als ze dan de Koestraat inkomen, wij staan nu in de Koestraat, dan zien ze vanaf de hoek met het Haringvliet, zien ze Duitsers liggen met een mitrailleurpost op de Vierlevenbrug. En wanneer luitenant Nanninga dan hier de hoek omkomt, op de hoek van de Koestraat met het Haringvliet, ziet hij dus daar waar ongeveer waar dat witte schip op de helling ligt. En daar zien ze dan dus een Duitse mitrailleurpost op zitten. En die schakelen ze vanaf hier, uit. Dat is een van de eerste acties hier in Rotterdam vanuit de Nederlandse kant tegen de Duitse aanval. En hij is 21 jaar. Dat is een stuk jonger dan ik. Een paar jaar jonger. Nou, ik heb hier dus een schilderij, een kopie van een schilderij, dat in het Mariniersmuseum hangt.
En wat heel interessant is dat het de situatie weergeeft zoals we die ons op 10 mei zouden kunnen voorstellen. Daarop staat het Witte Huis en de gebouwen die aan het bolwerk staan. En zoals je ziet is dat de locatie hier voor ons aan de Oude Haven. We zien mariniers hier aan de overkant, aan de onderkant van het Witte Huis. We zien mariniers hier met een lichte mitrailleur hier voor ons liggen, zogenaamd. Ze hadden ook 2 mitrailleurs, de groep hier van Nanninga had 2 mitrailleurs, lichte mitrailleurs. Het enige wat niet op de foto te zien is, zijn de troepen van de landmacht. Genietroepen, die hebben hier ook gevochten. Maar hoe dan ook geeft het alsnog de situatie neer zoals we die ons op 10 mei 1940 zouden kunnen voorstellen. En de groep van Nanninga die komt hier uiteindelijk ook weer onder vuur te liggen door Duitse soldaten. En nemen dan posities in hier langs plan C. Dat gebouw ligt er niet meer, dat is op de voormalige locatie naast de kubuswoningen. Ondanks dat heel Rotterdam verrast werd door de Duitse aanval, is door het korps mariniers en de landmacht enorm snel gereageerd. En dat terwijl de troepen in Rotterdam niet in paraatheid waren gebracht, zoals elders in het land of richting de grenzen. De verdediging van de stad kwam improviserend tot stand. De mariniers waren, ondanks dat ze in hun opleidingsfase zaten, militairen van een hogere standaard dan militairen in de landmacht. De mariniers waren allen beroepsmilitair. De landmacht bestond qua manschappen uit dienstplichtigen en dienstplichtige reservisten. Ook de keuringseisen lagen bij de mariniers hoger. Toch hebben ze vanaf het eerste uur, samen met de troepen van de landmacht, het mogelijk gemaakt dat het Duitse bruggenhoofd aan de Noordoever zich niet verder kon uitbreiden. We staan hier dus aan het voormalige bolwerk. En dit is waar de brugoprit van de voormalige Willemsbrug begon. En ik heb eigenlijk een hele interessante foto, een beetje treurige foto ook. Aangezien er een neergeschoten Duitse soldaat op te zien is. Maar wat heel interessant is dat deze foto vanaf hier genomen is en dat het gebouw van het huidige Mariniersmuseum er nog net op staat. En deze foto is dus vanaf deze hoek gemaakt. Je kan je daar eigenlijk bijna niks meer bij voorstellen, omdat al de gebouwen die hier stonden weg zijn. Maar de gebouwen hier op de achtergrond, dus ook waar het Mariniersmuseum nu in zit, die zit net hier verstopt achter deze boom op de foto. Dat is dus hier genomen. En als je dus een beetje in kan beelden, dan moet deze dode Duitse soldaat dus hier op de stoep gelegen hebben. En deze Duitse soldaat is dus vermoedelijk omgekomen toen hij zich terugtrok vanaf de Vierlevenbrug. Of wat ook een grote kans is, want we weten het natuurlijk niet zeker, is dat hij later die dag op 10 mei, toen de Duitsers weer een aanval uitvoerden op het bolwerk, om zo de Vierlevenbrug te veroveren, te heroveren, dat hij daarbij is omgekomen. Maar dit past allemaal heel goed binnen het plaatje van die 10e mei, waarin er zoveel gevochten werd hier rondom de Oude Haven, de voormalige Vierlevenbrug en het bolwerk. Dat het een bijzondere foto blijft. En we zien natuurlijk ook gewoon het museum op de achtergrond. We hebben het in deze video en in de vorige video al gehad over de Vierlevenbrug. En zoals jullie weten stond deze dus langs de Vierlevenbrug. En aan weerszijden van die brug stonden dus 2 leeuwen. En 3 van de 4 leeuwen staan dus nog in Rotterdam. Deze leeuwen hebben de gevechten van 10 mei meegemaakt. En zoals jullie zien zit er heel veel oorlogsschade wat bij is gepleisterd. We zien hier een stuk bijgepleisterd, we zien hier een stuk bijgepleisterd. Nou ja, zoals jullie zien is een heel groot stuk hier in die wang van de leeuw is ook gerepareerd. Maar jullie zien dus al die zichtbare plekjes is allemaal, dat zijn kogelgaten, dat is oorlogsschade van die gevechten die op 10 mei zich hebben afgespeeld. En het blijft toch bijzonder telkens weer. Zeker in zo'n moderne stad als Rotterdam, waar tijdens de wederopbouw zoveel is gesloopt en zoveel is veranderd. En dat er dan toch nog iets zichtbaars is, zelfs na het bombardement. Hè? Dus dat er dan nog steeds iets zichtbaar is wat ons herinnert aan die strijd van de mariniers en ook genietroepen van de landmacht die in de Oude Haven hebben gevochten. Want
Er staan hier dus 3. Er staat er bij elke flat hier tegenover Tropicana trouwens. Voormalig Tropicana. Er staan dus 3 leeuwen. Hier staat er 1, daar staat er 1. En daarachter staat er nog een derde. En de 4e staat aan de Bernhardskazerne in Amersfoort als monument voor de verbindingstroepen. Die dus ook hebben meegevochten in de zware strijd aan de Oude Haven. Door sterk optreden van de mariniers en de Nederlandse landmacht in de eerste uren van 10 mei 1940 kon het Duitse bruggenhoofd aan de noordoever van de Nieuwe Maas niet worden uitgebreid. In een volgende aflevering stappen we weer in de voetstappen van het Korps Mariniers. Dan gaan we kijken naar de tegenaanval van 13 mei 1940 op de Duitse posities aan de noordoever bij de Willemsbrug, uitgevoerd door Nederlandse mariniers.